Hoe was je nacht? Ja, warm, veel muggen. Ja, heel slecht. Ik heb wel betere nachten gehad. Echt, het was kloten. Zwaar kloten. En ik had een wekker gezet voor Nederland-Tunesië. Eerste helft gekeken, maar het was alsnog zo heet dat ik gewoon dacht van ja, zeestermodus. Hoe was de wedstrijd? Heeft u gekeken? Ik ben in slaap gevallen, eerlijk gezegd. op de bank. Omdat ik niet kon slapen, weet je. Ik denk, eindelijk een uurtje slapen. En ik mis gewoon die wedstrijd. Hoe was uw nacht? Nou, eerlijk gezegd goed. Ik heb een natte theedoek in mijn nek gelegen. Ik heb een goede nacht gehad. Dag Ruudje. Mijn school was bijna de enige in Den Haag die nog naar school moest. Dus ja, vreselijk. Dan heb je wel een kort nachtje gehad. Ja, zeker. Ik denk 4 uur of zo geslapen. Nou, ik slaap liever wat langer. En dan gaan we vannacht weer, hè? Ja, probeer ik.